ja, dit is quote. Letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator nog. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan. Kulturu TV, Alston Sanayang is signing in en we zijn vandaag hier in de Palmentuin. En zoals u weet, dat we op de boys voelen baka Dada en Dodo. We actie de man, of tenminste we gaan enkele vragen stellen over de gebeurtenissen in de afgelopen periode. Zoals, ik weet nog in ons laatste interview over meneer De Haan. En De Haan is weggevlogen, Dada. We hebben een kiesstelsel nodig en nog een paar andere issues over Sawataki. Dada, even beginnen aan jou. Fawaka, laatste interview werd ik over meneer De Haan. En uiteindelijk is De Haan weggevlogen. Fa is je assistent. Je denkt aan mijn goeie of aan mijn kies van hulp. Want je hoort ook, hij was op bezoek bij de president. Nog die dag ervoor. En na Adiena, president, no leg niks uit dat keer no amang dine ontslag in. Is dat toch? Fa je op story dat hij? Ja, volgens mij begin ik kom gides man naar Holland odi. Dag iedereen, alle des man naar Holland. Suriname, wie speelt grond tapide. Architectie big up. Ja, dan. Hé, maar meneer Dan, hoe nam ik zo'n uitgeleid? Wat weet mij dat ik uitgeleiden? Wat weet mij dat ik? Dat is de president uit Tamé Guetta. Precies zo de man met kamer Gwe. Die man is gewoon weggegaan. Dat joggie. Samoro had me in een case voor meneer De Haan. Lukumo tante Kembaka. Sam had me in een case voor meneer De Haan. Afas van meneer Jogi. Ik tek afvolk een pleispot popje. Amo kotakitak ja. Ik had ze gewaarschuwd voor meneer De Haan. En de Maliba akkooi van Haan oppo. En a Haan free. Inaf tek kik zo nanga volk meneer Jogi. Na kik je tek nanga volk. You nanga meneer De Haan na import nat. You furu, meneer De Haan furu, die de dewe voor die de goedservie. De man mek meneer De Haan gwe. Kom mine tak meneer De Haan. De man mek De Haan gwe. De man mek bisesser gwe. No mishi mevrouw Jesseren free kom baka. En hier is mevrouw Jesseren. Regering was van alles op de hoogte. Dat min aftak niks more to. Press komt taki, de regering was van alles op de hoogte. Dan de man dat moest roto. De man dat moest roten. If press komt taki. Ja, aandeelhouder. Wie is de aandeelhouder? Suma aandeelhouder voor SLN. Na de staat. En suma naar de staat. Na president, VP, regering. En na press komt taki tak na UNU. Nu misje de mij meklek umaweje. Abop ebar dis gi fiapi ebar dat gi abop. Lek umaweje we meki. Dus na dis afvalok bem kisu. Want you ebar dis gaman amang ebar dis gi you. Dus te wansan no luk. De abop e bargi fiapi. Te wansan fu fiapi no luk, fiapi e bargi abop. A volk no ab dis van udu. A volk ab rust. A volk wan shoot toekomst nu. Want nu de na zo achteruit gaan weshi. Wan regering zei kom op gi a volk nu. Wan regering zei kom op gi monument. Alhoewel monument de in alla kondre, maar dat fa volk. A volk zei stempo chudrape. Want a monument ego stemma man na gewoon mes da oso. Tijdens verkiezing de a monument da oso. En mij hoor kracht voor de man van winnie, te via winnie of one de man van ma winnie. Dan mij la voor omdat dat man saptak de belangen van man worden verdedigd. Maar dat vaf des man sapot je drape. En voor kiezen dis anogo zo er mag vergeten in okoru. U wil play gangster gides maar des man protest. We play gangster gides maar is je recht. Want jullie worden gekozen als jullie worden democratisch gekozen. Maar toen dan worden jullie dictators en nadat we hebben last, volk op last van zijn dat die weer voor een rotzooi voor. Ja toch even nog maar draaien, liba contra die boemboes maar ze kan draaien sani. Echt, we hebben last van politieke partijen. Dat de bepaalde mannen Holland mag kost je mag me uitschelden. Ik eet niet van je. Ik eet niet van je, daarom praat ik zo. Zeep zangen nu. Iwan loopt me of iwan loopt me. Is je zaak, ik eet niet van je. Ik eet niet van je na zo'n tantaki. Ik jak die mag tek van je. Want dat bepaalde mannen vindt ik ja. If u kost NDP er zit tegen. If u kost ABOP er zit tegen. If u kost NPS, u mag tegen me.
U mag tegen me. Jullie hebben niets gebracht van Suriname. Zo mek Fusaranang. Zo mek Fusaranang. Vanaf 1975 kom ik nu. Iedereen heeft een kans gehad. Zo mek Vakondre. Zo mek Vakondre. Jullie hebben alleen maar rovers hier gekweekt en verkrachters en bandieten en criminelen. Zo zou dat zijn dat ook kwekje jij naar Kondre. Niets anders. Nou een bedrijf, nou een sucrobedrijf, een luciferbedrijf, een zoutbedrijf, een malassiebedrijf. Next a kondre dis nabi. Dat de laatste chim bedrijf sa kondre abi. Dat de mij plundering godoro. Dat de man plundering. Dat een partij, een man in een partij voor a regeren sas doen. Dat de mij Biden zijn gewoon. Lijkt nou een vrij gevochten boel. Dat we tak dadelijk tak na don san metaki. Ja. En dat toch een vraag Giyu. Hier no, de man spelen op de man, hè? Komt dat anders. Vanaf a organic movement kon, de man beginnen aan Leo. Leo no fine boom, Leo panya alasani. Bisa serstref van mijn panya want tusani, traman panya disi, traman panya dati. Je vindt dat tijdens een gesprek voor mevrouw Jesserun, dat toch abe de voorzichtig tien zo of als maar ben panya alasan kwa door. Want dat panya want tusani, tak de RVC leden voor ABAP, de man be, isabi toch, de man be give tien zo weerstand. Te ego about den ticket, te ego about de hoge bedragen like RVC nang resort sane. Fayushi api story dat abe panya alasani. Mevrouw, dat me sorry toch. Mevrouw Jesserun, je was tijdens meneer Bouterse op straat. Goed, je was op straat, oké. Nu adena je me verdoro nu. Je bent karma voerman, je bent karma crimineel, je bent karma mafia bende. Alles soort vast je bent karde man. Kijk wat je niet doet. Adoro nu na je me verdoro. Mi no fen asma tak Alessandra pe. Mi fen asma tak bepaalde sani, maar asma voorzichtig. Want asma tak wel tak ja, de regering was op de hoogte. Tak SLM panty o serie. De regering... Wacht, we kon na interview voor de hand. Ja, de asma vindt tak ja, de regering was op de hoogte. Tak a panty na Holland serie, bepaalde panty serie. Maar de imluko soma e bij de panty. Maar so soma voor VAP e bij de panty. Dan don san metaki dat mino mag tak na mesje tak na VAP'ers e bij de panty. Dat wat moet ik zeggen? Is NDP'ers. Dat moet ik zeggen. Zijn NPS'ers. Mi bre une desine roko bunja na kondre. Uplak mesje na mi ai tak de panty na VAP'ers e bij de panty. Dat de ban bij de panty. Dan nu laat ik bij de zijn panty pour na de man anubaka. Waarmee zijn we bezig hier? Doe sa tak na don san metaki. De tekelek don san. Mi sap tak na duizenden smade. Sa sap tak ano don san dat de taki. Ano kan gosodoro. 100%. En tijdens dit interview waren we vergeten dat we geen Dodo hebben. Dodo heeft zich teruggetrokken uit Dada en Dodo situation. Dus we gaan even verder naar de man zelf. Dodo weet je dit was aan die even. Wanneer de Dodo. Meneer De Haan is vertrokken van Yushi situatie die zie. En ook meer nog dat De Haan geeft niet gewoon interviews, maar vanuit Nederland. En maar ik tak gewoon van deze aan dit hier no. Mi veiligheid nou ben gegarandeerd. Dus moest die man ting, mi tek tua gimi na mi vrouw, mi doro drape bam via Franse mi gua Amsterdam baka en hij loopt vrij nu. Kortom, tenominoyere no ma increase strafrechtelijk onderzoek. Laat het duidelijk zijn, minoyere tak edema edudisi of dati. Als het vergelijken met Van Trick nanga hoefdraad de ma voordeel als staat. Toch, hebben de een voordeel voor als staat, maar de man deeltje anders. Van jullie api story dat hij dat een bedrijf like SLM, een hospital op de hand, maar een bedrijf like SLM. Sa eigenlijk bij de tinga baf broko dat de man pus de man go takeren no hey, ko no meka gebouw dat stort in jere toch ko zitten komen dat je ziet na ome money ik go eraan te pas. Toch, lukuja de man takief een broko also in kanya steak. Is dat toch wat bif nya gewoon tap ramen teleka also komoy baka dat we zit kon sana yung meaning tapatori dati. Goedemiddag, Suriname Holland. Ben mijn begin. De hand verregen. If koi op papa hand nou go, verregen toch? Ja. De man is pre. Dat dan lek van sorry bato. De mouse don via. De man zegt dat kavalok dat is het nooit de man moro. Alla de man sama sla den slag of sla den slag. Je ziet, amatak aan onveilig. Amate om mijn jaren jama onveilig, ama veilig. Lek van, ama benadela staat. Weer kan maar onveilig. Zo de mij beschuldigd gaat konden naar boven. Maar de man voert voor zich, god aan het traceren. Ik vind het jammer, jaren.
Pada mij tek mang. Mang nanga trakondre papira. Ik beklei. Bon pas. Omdat na voor de man voorouders voor akondre gebouw aftrassen en de mot. Dus mine takasan bon. Dus te de man kruko na makti. Dat mij kon worden gisteren zogenaamd. Dat mij voeren gebouw is er op na trasse. Dus de man doen akondre en de haan nanga SLM no? SLM moest vadong. Dat na VAP plan. SLM moet gevallen worden. Door een man in VAP in Odwa Roko. Ik moet kunnen een bedrijf voor nabi, maar de man gwa IMF. Pa monego na de man. En afvallig no man shi. Afvallig breni. Want dungro de fesa afvallig sana ede afvallig kiezen baka pipi arge de seref man lis baka. De man kon wan trasaka. Dus nu de man den man blakasaka. 5 jaar voor sa 5 jaar voor sa verkiezing. De mij go voor pak deze fin man blauw saka. Afvallig breni. Afvallig stem gede man baka. Ja. Afvallig stem gede man baka. Dodo, want Sansam sa ook toe in de afgelopen periode na aanwijziging voor een kiesstelsel. Je sabi als aan dat tja om op en schuif. Je sabi toch om in want trama fenitak ja mi di wan dorpu. Je sabi toch want chin dorpu dat drapen me pour wan sitel ba dat enis mim op om en sting. En je jere ook toe a VP srefi amma begin bluff batak jere na de ego about a sitel verdelen mi na lasi. Je sabi toch plus amo fruisi qua foto. Fayushi a model voor asitelverdeling. Asan dat nou aan boonsani? Mino tako bon, if ano bon. Maar sami sabi. Mi denk des ma ook is fa bon. Mi si fruiska foto. Vi si baya her foto. Vi si gota hemel. Des ma e bepaal. En des ma sambe op den dorp partij. De klari. Want om mij baat van de tja aanhanger. Omdat den partij. Omdat tapsei makkelijk voor vent zetel. If mi moest tak va kis zetel toch? En mi moest tak voor zijn tak kis zetel boken. Kisa fa boken. Nikeri saramaka. En de zetel voeren dat petum. Als refisma zou beter dan foto van zetel toch? Als refisma dat u beter toe. Plus, so voersma no bogon na assemblee na soma de menya lantimoni. Assemblee van bigitum sin zo'n pina kondre. Ik van de mij benade la kondre. En die nou mek batak van SLM tori. Gewoon SLM ook in anu voor wan de bigi goedumang voor VAP. Wanneer me? Is het met dat aan eremi bete? Is het yesterday met disi dati. Apor bouter sa pamani de pamani. Is hij bar pamani de? Aladen sema dati to. Terema forja dat de charamoni go trowe na tracé. Dus mano strana man. Mensen kiezen gewoon strana regering. Te jou go stem. Toch? U arki mi walesi wis van met tak dondosani. U arki dondosani tide. Wis van met tak dondosani. Arki chin dondosani. Te jou go stem. Stem giwan party so tak no so strana minister mo poti. Stem giwan party so tak so strana directeur mo pot na den bedrijf. Stem giwan party toch? So tak en wan minister voor we kape anu voor letin list vader kadape plein DNA plus doodstraf plus daginora van bergen gang en mij komen elkaar reclame of had ik een spot hier moet ik minister zo handig gaat gekapt worden alle mensen moest kom als maar zijn collect eerste ik is $50,000 zo am there zo wang ik roep politiek Suriname tot rust no zo. Ik vind het jammer, no een bedrijf unabi dat de mega IMF. Allemaal noemen naar gasolie. Waarvan de man vergeet, men go to serie, men boxit, zo dan gaan money. En noemen allemaal naar gasolie. Accident zou dan gaan money. Accident dan een bon plan. Tegen maar met gasolie money. Nga voor en gebouwen Amerika. Want ze afstaan voor lockdown. Je stemt je de man zolang de man een feestje in Palmate, heel Palmate nedrukken. Alles mij weer paars of alles maar oranje. Apart is dat moron money naar elkaar maakt. Af des maar dansen, je praat sani des maar dansen. Maar baka dat die allemaal wana money, baka allemaal bankroet, alle den bedrijf voedsel.
Luku de manos don 3 jaar te luka schandaal. Schandaal bigi moro stranang. De schreef man santak hoofddraad wanted. De man more wanted. Zie? Zie tak stranang man? More wanted. Dus, ino sap samim takiere. Nee, maar 100 dodo. We nake ifo go baka na dada. Dada, fa waka, if me luku asani samsa fu aki stelsel. VP schreef kombarik batakiere no. Mi ready, mi steady. You de insang aki stelsel. Leksa dodo takitak. Tumsi furs madina de na kande. Isabi de man bige luku de sandati dan omensma mustem fu kiswan sitel. Stem. Aki stelsel kan kenki. Adwe u ab tungsi fur DNA leader. Fu so ap chi economy wa economy ne sana no so utap sawes we drijf na kondre. Una boom bedrijf. 51 of 52 leden. Dat staatsolie moest compenseren. Ano kan. Zeiden de man moest zoeken voor een 30. 30 zoveel. 30 zoveel. Dan denk ik abo bungi akondre. En akistelsel ka kenki. Ano, alamay takina DNA ook toe. Ja, Maar na zo stem eigenlijk. dat me sorry toch. Dus de meeste of de DNA-leden, hij wordt gekozen om te gaan roeven. Je kiest aan man, je shama tapalees, je put aan man, maar tamang go is hij klaar met je. Amai go zoeken een grond, amai want een ondernemer, amai want een businessman. Nou, bonsa niet dat je mag een ondernemer, maar een ondernemer na een igi money. No voorland die grond, no voorland die grond, dat je go bouwen bedrijf net tapu. Want dat de ondernemer amai bij een grond, plus dat man boos op een bedrijf, ano kan, maar je voer een grond. En je voert de beste kwaliteit grond voor potje bedrijf. Ano kan. De je seren plus if je nou look boom. Amai te ka grond. Tamara geen relatie. Amai verkafela heer president. Zo de politicus na de DNA leader of Suriname. Dat mek met taki a kistelsel mus kenki. Wat te wans ma stem to. Am de powerful wins pe as ma stem. If na Brokopondo of na Nikeri of na Wanika as ma stem na Brokopondo. Bijna am abasem ko weglek di foto ja. Manunu de agerleng na des ma fotos te wang. Hebi moro des ma tapsine. Moro des want je shaba handelen sa des me kisa tapsito. Tapsi yap mibri koroni yap tubar kisting. Dei doro an sitel. Mibri Brokopondo mibri 3 of 400. Commit 500. Dat ja juist pe je pura gudu fa kondre. Na juist demanda. Dat makkelijk voor ze aan de zetel. 200 man om een giwan zetel. No dat na koroni. Ja, Koroni na tubar. No. Ano tubar ki mano voor lek foto. Mi denk Brokopondo na 3-4 barki so. Maar wij na 3-4 barki. Da luku da VP is abamoro bigitaki. VP if je vindt dat ik geweldig zo. Je luku juist wamalek you no be mag krutu va kistelsel. Want you na bigi barafuto. Je vindt dat you na bigi barafuto. De nom luku NPS sanak panyagba. Je poti schrift te schande. Ik bigi moro NPS toch je go hammer tap NPS. Libi NPS. NPS klarik ba. You no be mag hammer tap kistelsel. You vindt dat you nou een pafa kontra je lukus mata da mek da ma ken kistelsel. Ko lukus na you actor power no want da afalo ko luku no suma aba power. Maar de man wani de man kistelsel fusranang NPS misbruiking. Want NPS you dati die be fini 30 zetel na Sam stelsel disi was het wel goed voor jullie. Was het wel goed maar na Sam stelsel dis begi om een zetel voor si. No afado in je nadeel, dan heb je een probleem ermee. Dat is een probleem. Die ene negen tak idam dit toe. Zonder vakkiestelsel kenki heb je geen zetel. Lastantas kiestelsel kenki. Nu dek bijna zetel die ene negen tak. Maar Arkino, je talk about VP Tori. Fayushi atori fu PP las. Want amang gwa sama ka kondre. Isabi toch en amang nogo groot gramang. Fayushi api story dat jongen. Tak masot beef de mindri de man dat VP dat met tegen toch. VP na abu adviseurs om me heen. De ma abu skoro papira. Moro mi no kori VP. De ma mi no kori. De ma om you heen. Abu skoro papira. Moro mi dat is mooi en waar. Maar toch luku de blunder sa de mij meki blunder. Maar blunder is you mag meki. Maar dat met tegen toch dus. Luku, meneer Bouterse regering pot agraman disi.
Maar voor bouters de regering pot agrama. Dus je want beef bede tussen de groep. Want beef bede. Een groep voor aiboy koni, dan een groep voor een trasma. Oké, dat mino sabi. Mino want bemoeien in a beef foodens, maar ik wil niet bemoeien in jullie naartoe kan putten. Mino want bemoeien in uno probleem. Want san sami sabi tak a regering bouters pot gramang agramang, maar regering bouters lassi, toch? You winning no tak VP, you winning ik kon. Oké. You shifa meneer Bouters go om nangasani. Per slot van rekening amabe abif kiezen een groep. Desma ab een leider van Udu. Ja, toch per slot van rekening een leider moest de. Een grama moest de. Dat ome jari desma moest staan zonder een grama. Honderden jari ano kang. Dat you kons donu, dat you lek VP. Te you be de pafa kondre. Te you be abumbu adviseur. Te mi be de you adviseur. Dat mi bote you tak oké VP. Yus donu to, gomitamang. Maar atra groep nangasa amabe ababif. De sukuvarde tu groep ka wanu. If ano luk meneer Bouters, kan dat zal luk you. Maar direct je kies een partij. Tak inego mit demandati. Dat want tak inego mit agramang. Dat want tak ik kies een partij die atra groep. Terwijl te you be go mit agramang. Dat na advies sambo gitak. VP go mit agramang. Maar te go mit agramang. De atra die VS rip drapen ete de zijn karatra groep konu. De onder andere lange demande. Dat nou een pafa kondre. Maar you no kan de een pafa kondre de te kagiwansi. Plus you meneer Deun dat se kotakitak ja. Wan beef de. En VP no kan kiezen no wansi. No wansi VP no kiezen meneer Deun das. Sa de don san sa welera man. So money we sukuf mek tapa man. VP is van me bari. Is van me bari to. Is van me bari to VP to. Is van me bari meneer Deun das. If mi bede ama adviseur. Mi botak VP. Nospang, mit nanga gramang. Go mit nanga gramang. Da adine baka, de bese karakter groep nanga sang grama aba beef. Da you lek bu de be sukuf leem desma. Da desma bo shitak na ma wisfa, ama mek muiti. Manono de ik gewoon hey, mino atak next voor VP moro. VP, you last bereik ba? Mino je last bereik. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator nog. Culturo Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan. Ai, fayu si api story voor aki stelsel, want net mi kotimo voor even. Aki stelsel. Hey. De man zei bar fado voor ons kafoto. Maar betek ik me leke adviseur hè. Na lek fada dat taxenet. Uno bogi moro advies. Zonder een bachelor, zonder een leller, maar ubogi moro advies. Mino koor en mo kona pisa dat tak over den grama mo tak over aki stelsel fos. Asre frokto bong. Sambi GMPS om een vruchten te doen, abonne bonbon ro. Vruchten zijn niet meer goed. Ja. Omdat hij een pot mes ging. En nu akisten lo kenki in je nadeel, omdat je een dorp, alles mas op dorppartij of vallen weg. Als je een dorppartij, misschien een dorppartij, de mij pre-kondre partij, maar ze zijn dorppartij hoor. Ze gaan het voelen als het kiesstensel is veranderd. En nu want ik het was aan. En een kiesstensel moest veranderen. Plus de assemblee moest China. Zomaar de mij gos doen ja maar kondre money. Zomaar de mij gaan jam breden en ga drink koffie dappen. Make them stand dat stop. Make them ata also aan. De mannen gewoon bankvullers. Un pot man say vet ga kondre en ina. Pot man say kom vet ga. Ina pot man lek yogi da mij vet gichan. In pot man say vet ga kondre. Ino potwa malek bel for da mij vet futron president da man den na assemblée. In vet ja kondre fossi. Te astem propaganda door de kan vet dan fos ik kan drink van je tron president. Maar te i don dape ina oso im do afvolk korokona afvolk potju dape. En mensen me bare te wel eens te go stem Johan Partij, so im luku sama ab in een stem aan van de karasani in een rotzooi, in een verkiezingsrotzooi, want aan het programma is een rotzooi. Als de man verkiezingsrotzooi, moet je niet erop stemmen, de man op een verkiezingsprogramma. Dat met de doodstraf erin, politiek normaal voor moro. De zand dat
fit gi. Maar heb je gewoon stem gewoon omdat hij maakt jongen bout je dansen. Omdat hij mij dans bij lekker beketje. Of aan mij kot odoji. Nga zomaar na ngai. Im luku ala de mij kot odo. Tanga de hun die staande partij is er veel kot odo. Odo tak De man draai akonder nas fufuru da de ma ede. En a tweede punt sane baka. Gramang. Na lek fa samanja taki. Maar betra ma betek manga manja lek adviseur. Dan mina nga manja fosbo gwaden to kru do bota preso ko af den de ko tak for refi. Asan sak basam same kapsa. Wafwan liba. Wahwaliba. Wafwan presi. Ja toch? Na wambong, mana omen taki, omen blad, ma una wambong. Sombo soorde man. Mi bogi pres bombo adviseur mi no go te ita gona man dat si. No go de man dat na bouta pot de man. Ai. If you na een politicus, wis na bouta pot de man, itak you na pafa kondre. You must make them a throw you ching. Bouta pot you, bouta na you pa, mi o de you stiefvader no de mi etaki. Maar de man in Rokoso. Maar in Rokoso, je wakaba kwa tuma sama verdien wat money. De man verdien wat chi money. Money, alles man verdien wat money. Misre man verdien wat money. Maar mo give bon advies. San samina mak do mi no do. Mi o te yo polek say de tak na nga ala den to kro. Dai ja, de ka ala den to kro kugawan do tak forsto strefi me katro an bon sani. Yo. Dodo, you vindt dat tumsi voor politieke partijen in Suriname go kandidaat, maar de mij ken je aki stelsel, maar je denkt dat abomoro roko even ube abe lek Nederland, gewoon toe partij, klaar punt uit. In de toe partij dat suma ego moxie FVHP, NDP wande na A, de trama wande na B, abab moxie, maar gewoon twee partijen. Dat je een abatum si spa edisi, fa yushi api story dat je lek fa ade in Nederland. Politik partij, ja no, politik partij na bandit kro. Je si politik partij na kondra. Je si politik partij na kondra. De man na bende. Maar yushi lek abomoro boom e fu besplitsen in tweeën. Ade mano so de mano banade la kon, de mano fufura kondra. Im luku na so fur de mai furu. Tu yari de man kons doi furu. Dat de mij kora valk je moet je buik bende, alasan kondiri, brede drikolo, disi dati. Maar de man het de man tak fade boko, fade man met kasani, de man kon destroy corruptie met hard, met wortel en tak. We hebben batterij en deskundigen. Zo batterij aan criminelen. Plus de man kon destroy corruptie, de man kon pot blauwe korrel voor corruptie. Maar ik ben verwacht de man dus er. Alle den taki samen behoort voor sa verkiezing tegen Boutersa. Mi nanga manja, dada nanga dodo altijd beselek so taki. Waar de loons. Mi nanga dada nanga dodo sa taki. You no man pot man patu merki dape, da puspuso donsen da no dringen. Hey. Uno hoor un stref voor de gek, un stop bankruta contra volke pina. If you no man do a job, hoe dan make us doen? Amen zit wel her familie kro. En vrouw wan belangrijk gamang. Wah, mi brada. Okay. Dada, we juken kona yubaka. Te we tak inu de about wan belangrijk san ina kondre nu de na a crime, a criminaliteit, jeshi herdi. Isabi kan de uka tapen nga a topic disi. To ma a crime nu de in Suriname. Pe we go jeshi tap Facebook gewoon je ziet dat de man nu de isap fosi wan crime wan rover tamay kong amo ta 5 minuten. De maar zit aan een kwartier gewoon 20 minuten tapajari is sukuf brokogwa insi. Nanga takrusan ina may duden sani takanga dengi. Luku mi werif tak nanga de kwai manja ina kondre. Ma mi no kan tek luku. Luku isa pe aruf e begin. If aruf e begin a top fu a kondre. A roof e begin a eerste man van kondre. Drapa roof e begin. So mine luka na grong. Me begin luku na top. A top a roof e begin. Da e na ka grong. Im luku vanaf press, vice press. Alla de meid in corruptieschandaal. De directeur of de man. De minister of de man. E ka grong. Tanga buschauffeur voor de man. Tanga buschauffeur voor de man edin. Edin schandaal. If press edin schandaal, laat dem luku tena de buschauffeur voor de man edin schandaal. Mi da laksam bet taki. Luku da do taken baka. Da ne vrede taken. Da ima hurak. Want misschien tak soms maar hurak te met takasani. Bepaalde mensen worden boos. Maar ik heb niets te maken met je. Ik eet niet van je zolang ik niet van je eet. Motan taken. Ik eet niet van je. Mensen we hebben de doodstraf hier nodig hier in Suriname.
De doodstraf wan kan je pa kondre. Ja kan doen ne brief mino. Zolang een doodstraf ne kong, de mij roof a kondre dis commit. De mo roof sranang, voete sranang doro te Haiti. Kan de saka komora grong. Je mag brief me, alsjeblieft. If issue een partij kan je. De mannen op de doodstraf in een verkiezingsprogramma. Stem niet voor hem. Hij wil je dochters niet beschermen. Dan ben je overgelaten aan rovers. Die je man naar Holland voor kort met pensioen. Rovers en roven keer ja. Die politicus, verkrachters, pedofielen. Rovers. Maar zeg verkracht je gewoon op los hier in Akondre. Zolang we doodstraf no kon in Akondre ja. Rust no eko in Sranang. Die mag tak met tak don san. Die mag tak mi wurit. Maar dat na enigste oplossing hoe de papa. Dat na enigste oplossing de doodstraf. Wie is NDP kayu, Abob kayu. Tijden met de pota doodstraf. Want if de no poteng, na sem roof sa de mij roof godoro. Na sem. Je moet het eisen van ze. De potten in de verkiezingsprogramma. Als NDP het niet zet, ABOP zet het niet, VAP zet het niet. Dat wil zeggen, zijn de jongens en de meisjes van je overgeleverd aan pedofielen en verkrachters. De oma ik moet naar Holland. Oma ik kon je met pensioen ja. Oma anga kroos te penjari. A vrouw anga kroos te penjari er. Als ik moet naar Holland kon je met pensioen ja. Als mij anga kroos te penjari. Waarmee weer een waterleiding pakje kon. Klap, water. Maar ik moet watermeting nemen. Om mij op een poort gaan, aan mij roef oma. Met een man er ook een waterleiding. Dus je gaat bedrijf porning. Je gaat er ook een waterleiding porning. Plus je gaat akondre porning. Dat wil zeggen dat Chari Jakona plein. Dat we aan jou. We kier jou. Want je gaat akondre schenk. Alles aan je gaat. Plus je kier een bigis bij. Mensen, alsjeblieft, de doodstraf alleen kan ons redden, niets anders. De jakti mag tek fire. Ja. Do sa you etaki about api scandal di si wanta fast fade boy rigeri no de man taki boy na lekte te bong bonyogi dagu. Na lekte bong bonyogi dagu te de long ko na en isap sana sani ik weet niet hoor, maar het houdt me bezig hoor. Weet je, omdat no de arofu no na echt gruwelijk. Na gruwelijk na dating lek fa udeja, na lek fa usdon ja gewoon de man karofung. Toch? Dus dodo, sana you meaning ta papi story dati. Alek fa dat taki. A begin a top. En a top no man besteren omdat den surf na de surf man. In beriken van mij kon was code cross in etapo. Pa fenas code cross. Oké. Is je om san efsata. Da ben na mine wan tak tap den san dat. Mine wan tak over de san dat. Na political leaders make them man console, make them room. Angere keer dem man pina, dem afgesen na osop smaf dem mij dede, dem man no safa dem do. Dus mine tak den san dat bon. Maar a top toch. Door een systeem a criminaliteit ik kring ja. Mesha pina tonen na foto me serie. Gewoon wan regering constant toejari. Ala hosselman klari. De ma klaar ala de hosselman. Ine ma verdien wan brede moro. Sa de modo. Mine takabong. Ja. Me barde ma altijd tak uno tides reg mo barde ma un stoppen. Rokono de feni de ma no wan go roko efo kiswan kans go uit ta kondre de ma na yagi de me yagongwe. Na yagi de me yagongwe. Uno keer bigisma. Uno verkracht wat je ziet me baron toch? Ja toch. Mine koso me baron. Maar de politiek leiders voor Sranang. De man is bar de man. Die is de mij kar de man kon. Dus de mij kar kwai man kon. Voor kwai man. Tron ghetto leider. Kon met kwai man tron ghetto leider. Dat heeft zij na kondreja. Politiek leiders gaat jullie niet waarschuwen. De doodstraf hebben we nodig hier in dit land. Mi etaken gewoon. Vooral de politicus. Nooit meer je vast staat. Nooit meer klauwfieter ego na wan vast staat. Dat hebben we nodig. Dus mevrouw of meneer, bescherm je dochters. Stem je een partij se ego die a doodstraf. Anders zijn je dochters en jongens overgeleverd aan pedofielen en verkrachters. 100%. De politicus no man sroto de man. Luko ala de man din schandal. Iere wan sroto sanif de man. So NDP'er. Tanga no de man voor om furu, de man ne hammer tap den dat de mij hammer tap. NDP. Na school sani. Tanga no meer de mij tak na school sani. Ja. Da. So na school sani de mij taki, dan de mij rampaner na trase chagwe. En de mij doe hati. De mij voorstranang, dat de mij go bouw op na trase. Voorstranang dat we go bouw trase op. Walleti. Volke pina. Dat mek na lek fout takito. Mensen u opo ai. Blakamang. Hun die staan in Iwali bin Sranang.
Iwa lowe gwe. Wat na lowe? Yo lowe gwe. A konde na politicus. Na so demando mek ala de bedrijf tron voor VAP dat de mau kontakin na spar, de man spar money, de man fen 10 cent, de man spar 8 cent. Spar maar dus voor den nito. Look sa de man do baka, pas de man don 3 jaar. Look a scandal van bigi. En dan de man het ook over den. No af de man mino jere ko. Wan crew to sani of wan rechtszaak met je no. Via Pietrang en rechts. De man is er. En van je vind story dat die staan kan de wan vraag een beetje sideline je jere om een corruptieschandaal hè. Uno no ap inzage lek burger in de sansa openbaar ministerie e doen naar de soort sanatito. Maar no de TS don denk ik de corruptieschandaal. Dat is je enige corruptieschandaal. De maar elkaar een corruptieschandaal na van trek. Je sabi eens wan gilds besroto iwang fatraman bene ook toe ano balesar besroto ano balesar toch ja Ali Bucks ja de man dat be vast iemand tutori toch maar yes you know luku atori fu minister van financiën 4 miljoen HPSG agers like this anat go wan doofpot ik denk dat de tori dat sakwadoro ete of de go wan doofpot ba surf in alles gaat weer in de doofpot. Alles gaat weer in de doofpot dat die wami kan taki. De VAP is dong, dan regeren sa VAP puru. VAP is beschuldigd de man dat a her 5 jaar heeft ding. Oh na imag sabiere NDP. Na her 5 jaar ja VAP yo tankarionet tak na you furu. Ondanks VAP je furu, de motak is NDP. Kom tak even naar de Hindustani. Ivo, jullie vinden dat ik racistisch ben. Ik ben niet racistisch. Ik kaart problemen aan waar misschien jouw bevolkingsgroep het meest bij betrokken is. Ik ben niet racistisch. Ik wil jullie verzoeken. Jullie Hindustanen. Jullie worden geroofd. Jullie worden doodgemaakt in jullie huis. Jullie worden verkracht in jullie huis. Jullie worden als Minusap famim takemoro. Alla bevolkingsgroep op las voor roof ja ina kondre. Tanga blakama seref de mij roofi oso. Gooi blakama oso. Etek blakama nyang. Ting tanga nyang seref de mij furf. Tanga gasbom. Iedereen heeft last van roofers hier in dit land. Niet jullie alleen. Wij blakama's ook. De mij got tatap si kirsma drape teksma go to. Denken jullie dat jullie alleen een last hebben van roofers? Iedereen. Vraag die Chinezen. Vraag die Chinezen wat met ze gebeurt. Iedereen heeft last van roofers. Is een verzoek naar jullie Hindustanen toe. Wanneer VAP bij jullie komt op bezoek. En je ziet de doodstraf niet in hun programma. Stem niet voor ze. Dat wil zeggen, dat ben je overgelaten aan die rovers, aan die verkrachters, aan die pedofielen. Dus iemand mag dat in osso, maar hargong. Want jullie zeggen, je hebt hard gewerkt. Je hebt hard gewerkt. Dan moet je stemmen voor een partij die jullie gaat beschermen. Je moet niet stemmen voor een partij die je lot is overgelaten aan rovers en verkrachters. Jullie Hindustanen, als VAP bij jullie komt, vraag VAP. Laat je het in een verkiezingsprogramma zien. En als je de doodstraf niet ziet, dan hoef je niet voor ze te stemmen. Wat dat wil zeggen, ze gaan je doorroeven. Je gaat last hebben van rovers. Je gaat last hebben van verkrachters. Je gaat last hebben van oplichters. Je gaat last hebben van politicus. Zo alleen. Ja. Ik ben niet racistisch. Iedereen heeft last van rovers. Wij blakkamans ook. We worden ook gedood in ons huis. Alsjeblieft. Ja. Jongen. 100%. Dodo, ik ben een bon kwantrasani ete. Ja, maar hoe ben ik about de rover? Ja, maar minokba. Na lek van manja tak over criminaliteit. Luko, if mevrouw Jesren no be beschuldigd, toch? Ano ba voor de sankadora lek sataki. Daarom mi de insanga manja if de man kan een programma doodstraf no den vooral politicus mi abe nanga den. Na de du moro brit ogri nanga des. Na de fura contre money. Is ja money IMF.
de man munten tapping. Isa oli nanga agas, de man munten tapping. Na so des no de to, mone ram din to, sa set dape tap, oma ano fena kasanga oletera, ma bijai sama abito. De mane hori kene tak mi kande de fosa kasanga olek moto de mane spanga sandati. De mane spanga den chief tamar so bijai. Heb zuchtig. Dan mi pene erg tak de meeste kakasa na kompora kondre. If de be tak mevrouw Jesseren Bosser tot tabekong. Next unabere. Ala den tori sa takito. Dan met mine brief in ding. Nasres maar dis kruisig. Als ma kruis als ma criminaliseer NDP. De ma criminaliseer de minister NDP Assemblée. Schrijf afvallig sa extreem NDP i criminaliseer. Constem ge jutide en luk sa je doang schrijf vallen. Afvallig. Alek fada dat taki. Mina ma tak furu. Doodstraf alleen. If doodstraf no de in de ma rotzooi. Want aan een programma rotzooi. Maar net alle sansa de ma schrijven na programma. Zij je ervoor uit. Soort politiek partij in 45 jaar. Ja. Kon een programma tap je daarvoor uit. Was zo jote oplichter stelen. Allemaal zijn rijk. Alle den bedrijf van konden de man broko. En het bedrijf in de man boezem. En in alle den partij boezem jaren. In one partij in boezem den ko. Rara, wie is dat? En of rara wie is dat meer is VAP. Daarom ik de takuna racist. Wano racist, if doodstraf no kon. Itakia spar, ino man spar, maar if doodstraf no kon, ano, ino man spar. Apina sa VAP opina des mano, ino man spar. Daarom ik dat nga do de soria true. If de man kom bakawan, ano langa moro. Ano langa noro. Nono de na tap loto dens dong. Den denk dens don tap loto de no op mota pe moro. Hierom vice-president tak sobradi. Geld is niets. Ik heb 100 tasmoni, maar vervolg dat einde. Sayo mando na ngay tasmoni. Ik kan voor ik kan foto. Ik kan baya herpaleis. Ik kan meko herpaleis. Maar dus man, stem ge je no gotay na paleis. 100%. En zo heb je het gehoord van Dada en Dodo. En Dada en Dodo kon een nieuwe. Ik denk dat we dat vaak al zullen horen. Dat na een doodstraf moest komen politicus. Maar ook toegi man sa. Ja, bijna iemand op een boom boom bewijs. Maar dat moest zitten. Dat de man zitten. Hey. Maluku. If ik got op een jari. I rovo een biggest mat op een jari. Dat verdien je de doodstraf. Uno afvallig nou een last voor je moro. Toen te afvallig zit ik nou, nas dat heb ze werkelijk in een conderdem. Lukt ook aan criminaliteit direct Osaka. O down direct. Zo wang. Maar dan had de maar dan had de vooral de politicus. Misap tak na je klauwvinger lang ato. Je vrede vastland is ani. No je vrede vastland is ani. Want na plus afas we kiriu. Voor even na mimustaki. Dan na plenja. Dat we angayu dat me karkinura van berg kon aan een microfoon tak. Mensen luku dis nati furlanti money. Mensen die furlanti money dat is omichu en de politicus de rovers we angane na de ede. No, de rovers zij roof des mij de osona de san. Je angana you ede, maar politicus we angai na futu make you ede ka grong make a broerdulo ko you ede de. Volk is je dat we leren voor inzet altijd af. Nooit meer we gualantisani. En de man politicus, de man politicus. Politicus, 100%. Hey, Bardes maar voor Odi, dat wordt tappen, maar we zitten na 40 minuten wel omengwek ba. Oké, mensen, we kunnen big up alle des man naar Holland, Amerika, meneer Fonseca, Thailand, no de. Meneer Fonseca? Ja, toch meneer Fonseca zijn de Thailand, no de. Amada Indonesia, maar na her Asia ame koiri. If you never be me, go look at the sun farm. Fonseca amane. If you never be me go look at the man Fonseca ta Asia drapete ki big up yang des mafi. Des mana Yankee, Miami, New York, Pemoro, de Caribbean gebied, France. Maar mensen dat dan de baru ya. Her samaka, her juka her langa tabiki. Tony Musiere, Kadem Boys. Sabi undeja alas ma ulop unu. We open your eyes. Open your eyes for politicus do for you. Now you want to buy one tablet. You chino man go score in the then man go next. They may come to abraso. They may come to abrananga. They may come to abrananga so twee. Then no lobong. They make one minister kon as if en deegba.
Als je dat kijkt, voor de negre, bij me kipje abranga 2. Ze betekenen niets voor Suriname. Dag mevrouw Nooit meer, dag allemaal. Ciao Flora, Marwijnenbrek, Hersena Pont, Hersena Ciao men. 100%. En zo hebt u het gehoord van de heren Dada en Dodo. En zoals u ziet, dan zijn we hier Palmentuin, bij een statement ook toe. Heel mooi hier zo in Suriname. We zien ook een aantal, desmasawan toe reizigers aan dit jaar zo in Suriname. Dus Alston Sanayong is signing out and until the next time. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, wogo luku na Kulturu TV. Tam sabaka gang, we Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Kulturu nyusu, pas de vastrat is refbuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu nyusu, pas de vastrat is refbuntu. Suriname zo een hele clan, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini, isha idol in distance of innings. Dambotaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 be alo be grow. Be wela fu wat I guess that I go. Be korosi na ngale take blow. Yeah. Be horde gia pina follow. Be deskapuri esi ja no wolo. Be te dry de ne juki anga dolo. When I go follow. Kulturu TV. Be anyu sunele. Kulturu TV. Privilege. Kulturu TV. Be anyu sunele. Kulturu TV. Privilege. We go diki diki, unegwa so manen sa bigi bigi. No. We go aksa for luck if the loba boleit. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, so lang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk tapaling, make u stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we gaan